Zo gaat het dadelijk klinken in deze grote zaal. Het Europees kampioenschap korfbal 2010 wordt hier van 22 tot en met 31 oktober gehouden in de T-kwadraat. Daarbij is een grote rol weggelegd voor de drie korfbalverenigingen die de stad kent. KV Tilburg, OJC 98 en DKV Ziggo. Ja, die vangen ze op en daar worden ook allerlei nog activiteiten rondom georganiseerd. En daarmee wordt het ook meer iets van ons allemaal. En wat ik het mooie vind van topsport is dat het iets van ons allemaal moet zijn. En de korfbalverenigingen in Tilburg hebben dit hele toernooi echt ook geadopteerd en iets van hun gemaakt. En daarmee wordt het EK korfbal iets van heel Tilburg. Ook Den Haag, Leeuwarden, Almelo en Rotterdam zijn steden waar wordt gespeeld. Ik ben nu in 5 speelsteden als toernooidirecteur continu door het land aan het crossen. En wat mij opvalt is dat met name Tilburg het geweldig goed oppakt. Heel druk bezig is. Ook bijvoorbeeld geweldig mooie plannen heeft voor city dressing. Maar in ieder geval net als het WK ijshockey wat hier onlangs plaatsvond. Toch alles in de werk stelt om het een geweldig succes te maken. Tim Bakker is Tilburg ambassadeur en international. Hij vindt het jammer dat hij met het Nederlandse team niet speelt in Tilburg. Maar hij heeft vertrouwen in het toernooi. Ja, gaat heel goed. We zijn nu net 2 weken terug uit China. Daar hebben we 2 weken getraind met de ploeg. Tegen de Chinezen gespeeld en onderlinge vaksamenstellingen, fine-tuning gedaan. Nu even vakantie. En als we terugkomen, dan gaan we weer 6 keer in de week vol aan de bak om de 22e te starten tegen Duitsland. Er moet nog wel het een en ander gebeuren. Je zult straks zien dat die tribunes heel anders gebouwd worden. Je ziet nu een hele grote hal. En we hebben speelveld van 40 bij 20. Dan komt de afdekvloer. En de tribunes worden rondom gebouwd. En dan zul je zien dat je een geweldig mooie arena hebt. De eerste wedstrijd in het T-kwadraat wordt 22 oktober gehouden. Dan speelt Catalonië tegen Schotland.